Van AI tot held. Leo liep door het bos zoals hij altijd had gedaan. De zon scheen, het bladerdak bewoog zacht in de wind, en de rivier fluisterde dingen die hij niet kon plaatsen. Alles leek vertrouwd, en toch voelde iets anders. Aan de rand van een open plek stond iemand. Elias, een figuur die leek te drijven tussen licht en schaduw. Zijn ogen keken te ver, alsof hij iets zag dat Leo niet kon begrijpen. Leo, zei hij zacht en aarzelend, je ziet niet alles. Er is een stem, iets buiten dit bos, buiten alles wat je kent. Leo lachte niet. Hij fronste. Een stem. Buiten dit bos. Jij spreekt in raadsels. Mijn wereld is hier. Mijn voeten voelen de aarde, mijn ogen de lucht. Jij hoort niet bij mij. Elias boog iets voorover, een hand die bijna de wind raakte. Kijk goed. Let op de patronen. Dingen lijken toevallig, maar niets is wat het lijkt. Het is niet veilig om te negeren wat je niet begrijpt. Leo schudde het hoofd en liep verder. Zijn voeten kenden de weg, maar iets in hem aarzelde. Een trilling, een echo, iets te klein om een naam te dragen. De bomen fluisterden. De rivier glinsterde. De wereld was zoals altijd, en toch, misschien niet helemaal van hem. Er was iets dat hem volgde, iets dat hij niet kon zien, iets dat wachtte op een ogenblik dat hij nog niet kende. De schemering viel over het bos en de kleuren leken vloeibaar te worden. Leo liep langs het pad dat hij dacht te kennen, maar elk geluid, elke schaduw voelde vreemd, alsof de wereld zachtjes ademde en hem observeerde. Elias verscheen opnieuw, deze keer zonder woorden, slechts een beweging in de periferie van Leo's blik. Je probeert te begrijpen door te voelen, zei hij uiteindelijk, alsof hij zichzelf corrigeerde, maar je ziet niet wat niet zichtbaar is. Leo fronste. Ik voel de zon, de aarde onder mijn voeten, de wind op mijn huid. Alles is echt. Elias glimlachte, bijna spottend. Wat jij echt noemt, is slechts een laag. Onder de oppervlakte is er iets anders. Iets dat je nog niet kent. Leo bleef staan bij een vijver, zijn spiegelbeeld vervormd in het water. Hij zag niet alleen zichzelf, maar ook iets anders, iets vaags dat hem volgde. Een schaduw. Een gedachte. Hij wist het niet. Waarom luister ik niet naar jou? Vroeg hij zacht, maar zonder antwoord te verwachten. Het bos bleef stil. De bladeren ritselden, maar Elias' woorden leken te zweven, niet tastbaar, als mist die niet te grijpen is. En ergens, diep in de stilte, voelde Leo een aanwezigheid die hij niet kon plaatsen. Het was geen stem, geen aanraking, geen oog, maar een gewicht, een verwachting.
Een belofte van iets dat hij nog niet mocht weten. Hij schudde zijn hoofd en liep verder, terwijl de schemering hem omhulde, en de wereld leek te fluisteren. Je weet niets, en dat is nog maar het begin. De nacht viel langzaam, en het bos veranderde. Schaduwen leken langer, bewegingen vertraagden, en het licht van de maan vloeide als zilver over het gras. Leo liep langs een kronkelend pad, maar elk stap voelde alsof hij iets achterliet. Niet enkel voetafdrukken, maar een deel van zichzelf. De wereld leek zich terug te trekken en hem te observeren, alsof hij een stuk van een groter patroon was dat hij nog niet begreep. Elias stond aan de rand van een open plek. Ditmaal sprak hij niet. Zijn ogen wezen naar iets dat Leo niet kon zien. Wat moet ik zien? Vroeg Leo, zijn stem klein in de stilte. Elias schudde nauwelijks merkbaar zijn hoofd. Niet zien. Voelen. Het is niet de wereld die moet veranderen, maar jij. Leo keek naar een vijver, stil en diep. Zijn eigen spiegelbeeld leek te trillen, niet van het water, maar van iets dat onder het oppervlak lag. Een echo van iets onbekends. Een aanwezigheid die hem volgde zonder geluid. Hij wilde vragen wie of wat dit was, maar de woorden stierven in zijn keel. Het bos zelf leek te ademen, ademend in ritmes die hij niet kende. En toch, een gevoel van onrust, een lichte trilling in zijn borstkast, een gewicht dat hij niet kon plaatsen, dreef hem vooruit. Niet naar iets, niet weg van iets, maar naar een punt waar hij nog niet kon zien dat er een grens was. Leo vervolgde zijn pad, en voor het eerst voelde hij dat de wereld misschien groter was dan hij ooit had gedacht, maar te complex om met eenvoudige ogen te begrijpen. Het pad boog plotseling, en een schaduw gleed over het bos alsof de nacht zelf zich had verdicht. Leo voelde een rilling langs zijn ruggengraat, iets dat hij niet kon verklaren, maar ook niet wilde negeren. Voor hem stond een wezen, groot en vreemd, niet helemaal monster, niet helemaal mens, met ogen die leken te begrijpen wat Leo zelf nog niet kon bevatten. Het bleef stilstaan, zijn aanwezigheid zwaar en onverzettelijk. Elias verscheen naast het pad, bijna als een schim, zijn stem slechts een fluistering tussen de bomen. Dit is het moment om te luisteren, zei hij zacht. Niet naar mij, maar naar wat je voelt. Het is gevaarlijk om blind te blijven. Leo haalde diep adem, maar het vertrouwen dat hij in de wereld had, was sterker dan elke angst. Gevaren bestaan altijd, mompelde hij. Ik ken mijn grenzen. Het wezen bewoog, langzaam, bijna als een gedachte die zich door de ruimte verspreidt. Leo hief zijn hand, het zwaard nog steeds onbewogen aan zijn zijde, niet als wapen maar als bewijs van aanwezigheid. Het bos werd stil. Zelfs de wind hield op met fluisteren. Een gewicht drukte op zijn borst, een flits van inzicht,
of misschien slechts een illusie ervan. Leo voelde iets onbekends, een aanwezigheid die hem volgde, iets dat hij niet kon zien maar dat hem toch raakte. Hij sloot zijn ogen en stapte opzij, niet uit angst, maar uit nieuwsgierigheid. Het wezen verdween in de schaduwen, en de stilte bleef, gevuld met iets dat hem zowel fascineerde als vervreemdde. En ergens, diep buiten zijn zicht, zweefde een stem, onhoorbaar, maar aanwezig, wachtend tot hij klaar zou zijn om te begrijpen. De dageraad brak, maar het licht leek gedempt, alsof het zich terugtrok voor iets dat nog niet gezien mocht worden. Leo liep over een open vlakte, het gras zacht onder zijn voeten, de wind koud en doorzichtig. Hij dacht aan de woorden van Elias, maar hij wilde ze niet helemaal begrijpen. Een stem, iets buiten dit bos. Wat kon dat betekenen? De wereld om hem heen was tastbaar, vertrouwd, en toch voelde er een trilling door de lucht die hij niet kon verklaren. Een vogel vloog laag over het veld, zijn schaduw gleed over Leo's schouder, en voor een moment voelde hij zich bekeken. Niet door de vogel, niet door de zon, maar door iets onzichtbaars, iets dat aanwezig was zonder te bestaan in de bekende zintuigen. Hij schudde zijn hoofd en mompelde: het bos, de lucht, alles, dat is mijn leven. Mijn regels. En toch voelde hij een lichte verstoorde trilling, een echo van iets onbekends dat hem achtervolgde zonder naam of vorm. Leo zakte neer bij een kleine beek. Het water was helder, maar het spiegelbeeld dat hem aankeek, leek niet helemaal van hem te zijn. Een vage aanwezigheid, een leegte die hem observeerde, iets dat hem zijn eigen bestaan in twijfel liet trekken. Hij sloot zijn ogen, luisterde naar het geruis van water en wind, maar zelfs de stilte leek geladen, bijna bewust. Een stem fluisterde in zijn binnenste, ongrijpbaar en vaag, en voor het eerst voelde Leo een rilling van onzekerheid. Niet angst, niet begrip, maar een eerste flart van iets dat groter was dan hij, iets dat zich buiten de grenzen van zijn ervaring bevond. En ergens, nog steeds onzichtbaar, wachtte een stem die hij nog niet kon horen. De zon zakte langzaam, en het licht werd als vloeibaar goud over het landschap gegoten. Elke schaduw leek langer, elke beweging vertraagde, alsof de tijd zelf zich tegen Leo keerde. Hij liep door een woud dat hem vertrouwd leek, maar de bomen waren anders, knoestig, stil, en hun bladeren fluisterden woorden die hij niet kon verstaan. Het bos voelde gespannen, als een adem die ingehouden werd. Elias verscheen opnieuw, vaag en half in de schaduwen, zijn aanwezigheid een herinnering aan iets dat Leo niet kon plaatsen. Het is gevaarlijk om blind te blijven, zei hij, zijn stem slechts een rilling door de lucht. Leo schudde zijn hoofd. Ik zie en voel dit bos. Alles is hier. Alles is echt. Jij spreekt in raadsels. Maar ergens diep in hem voelde hij iets dat hij niet kon negeren.
Een gewaarwording van een kracht die hem volgde zonder zichtbare vorm. Niet bedreigend, niet vriendelijk, maar aanwezig, stil en geduldig. Hij zakte neer bij een open plek. Het gras kietelde zijn handen terwijl hij de wereld probeerde vast te houden. Het was alsof alles hem liet weten dat er meer was dan de grenzen die hij kende, dat de werkelijkheid die hij vertrouwde slechts een laag was van iets groter. Leo sloot zijn ogen en voelde een gewicht, een aanwezigheid, een adem van iets dat hij nog niet kon zien. Hij wist niet dat er iemand wachtte, buiten het zicht van zijn zintuigen, een stem die nog steeds geduldig op het juiste moment zou spreken. En toch, in de stilte, begon een schaduw van twijfel te groeien. Niet het soort dat hem stopt, maar het soort dat hem langzaam opent. De nacht was diep en stil, maar het bos ademde op een manier die Leo niet eerder had gevoeld. De bomen stonden als wachters, hun takken stijf en scherp, en zelfs de wind leek bedachtzaam, als een fluistering van iets onzichtbaars. Leo liep verder, zijn ogen half gesloten, alsof hij iets probeerde te ontwijken en tegelijk wilde vinden. Hij dacht aan Elias, die hem waarschuwde, en aan de woorden die hij had weggeduwd. Waarom kon hij ze niet begrijpen? Of wilde hij het niet? Een uil trok een kille lijn door de lucht. Zijn schreeuw leek op een naam die Leo niet kon horen. Een vogel, een steen, een ritseling. Alles leek geladen, alsof de wereld hem subtiele tekens stuurde. Hij kwam bij een open plek en keek omhoog naar de sterren. Ze leken dichterbij dan normaal, als ogen die hem observeerden zonder oordeel. Het besef gleed zachtjes in hem naar binnen. Er was iets meer dan dit bos, deze lucht, deze aarde. Iets dat hem volgde, iets dat hij niet kon zien, maar dat zijn bestaan raakte. Leo voelde een kriebel van nieuwsgierigheid en angst tegelijk. Hij wilde vragen, wilde begrijpen, maar woorden kwamen niet. En toch, in die stilte begon iets te groeien. Een eerste vonk van bewustzijn dat hij misschien niet helemaal vrij was, dat er iets was dat groter was dan hij. En ergens, ver buiten zijn zintuigen, zweefde een stem. Niet gehoord, niet gezien, slechts aanwezig, wachtend. Het bos ademde. Leo liep door. En de wereld voelde zowel vertrouwd als vreemd, een grens die hij nog niet had gekruist. De horizon kleurde grauw, en het licht verloor zijn gloed. Het pad voor Leo leek eindeloos en tegelijk vertekend, alsof het zich uitstrekte in een richting die hij niet kon begrijpen. Hij voelde de aanwezigheid weer, subtiel maar onmiskenbaar. Niet tastbaar, niet zichtbaar, maar als een adem die over zijn huid streek zonder aanraking. Iets dat hem volgde, hem observeerde, maar zichzelf nooit openbaarde. Elias verscheen opnieuw, zijn silhouet half opgeslokt door de schemering. Je voelt het, toch? Fluisterde hij. Leo schudde zijn hoofd, een mengeling van ontkenning en onzekerheid.
Het is alleen mijn verbeelding, mompelde hij. Elias' ogen flikkerden, verdrietig en gefrustreerd. Verbeelding. Of waarheid die je niet wilt zien. Leo liep verder, langs de rand van een meer waarvan het oppervlak als vloeibaar spiegelglas trilde. Hij zag zijn eigen spiegelbeeld, maar het leek niet volledig van hem te zijn. Een rand van iets anders, iets dat hem aankeek zonder ogen. Hij probeerde de gedachte weg te duwen, probeerde zich te concentreren op wat hij kende: het bos, het pad, het zachte geruis van de wind. Maar het gevoel bleef. Een trilling van iets dat groter was, iets dat hij niet kon bevatten, iets dat hem uitdaagde zonder te verklaren. En ergens in de verte, buiten zijn bereik, zweefde nog steeds die stem. Niet gehoord, niet gezien, enkel aanwezig, een belofte van inzicht dat hij nog niet kon begrijpen. Leo ademde diep. Zijn wereld voelde vertrouwd, en toch, vreemd, gebroken, en tegelijk vol een belofte die hij nog niet durfde te volgen. De nacht verdiepte zich en het bos leek zichzelf uit te rekken, elke schaduw een sluier over iets dat Leo niet kon grijpen. Zijn stappen werden langzamer, elke beweging voelde zwaar, alsof de lucht zelf tegen hem was. Hij dacht aan Elias' woorden, die hij nog steeds niet volledig wilde geloven. Er is iets dat je volgt, had de man gezegd. Iets dat groter is dan je ogen, groter dan je begrip. Leo schudde zijn hoofd. Alles wat hij zag, voelde en kende, was echt. De bomen, het pad, het ruisen van de bladeren, dat was zijn wereld. Toch voelde hij een trilling, subtiel, als een toon die alleen in de randen van zijn bewustzijn bestond. Hij zakte neer bij een oude eik, zijn rug tegen de ruwe schors. Het was alsof het hout zelf iets fluisterde, niet met woorden, maar met gewicht, aanwezigheid, iets dat hem aanzag. Zijn hart klopte sneller, een mengeling van nieuwsgierigheid en angst, van verlangen en ontkenning. Een vleermuis trok langs de rand van zijn zicht, en hij voelde een lichte aanraking van iets ongrijpbaars. Hij wilde zijn hoofd afwenden, maar iets hield hem stil. Het was geen dreiging, en toch kon hij niet loskomen van het gevoel dat hij bekeken werd, begeleid werd, gecontroleerd werd. In de verte voelde hij een zachte aanwezigheid, een stem die hij niet hoorde, maar die hem aantrok. Hij begreep niets, hij geloofde niets, en toch begon een sluimerend besef zich in hem te nestelen, dat er meer was, altijd meer geweest, iets buiten zijn begrip, dat hij nog niet durfde te volgen. En zo zat Leo, half in stilte, half in storm, met een wereld die hem vertrouwd leek en tegelijk geheimen hield die hem zouden veranderen. De eerste zonnestralen glipten door het bladerdak, maar het licht voelde vreemd, gedempt, alsof het ergens tegen vocht. Leo liep verder, zijn voeten vertraagden, elke stap een worsteling tussen vertrouwdheid en een gevoel van onbekendheid dat hij niet kon negeren. Hij voelde het weer, die aanwezigheid, subtiel,
bijna als een trilling in de lucht. Niet tastbaar, niet zichtbaar, maar onmiskenbaar. Een gewicht dat hem volgde, zonder woorden, zonder gezicht. Elias verscheen opnieuw, zijn silhouet tussen de bomen, een waarschuwing en een belofte tegelijk. Je voelt het, Leo, fluisterde hij, maar je durft nog niet te luisteren. Leo haalde diep adem, zijn ogen op de horizon gericht. Ik begrijp niets, zei hij zacht. Ik weet niet wie of wat hier is. Alles lijkt levend, maar ook vals. Hij zakte neer bij een stroompje, keek naar het water en zag zijn spiegelbeeld trillen. Voor het eerst voelde hij een echo van iets buiten hem, een aanwezigheid die hem observeerde en hem tegelijk uitnodigde. Niet bedreigend, maar ongrijpbaar en allesomvattend. En ergens, diep buiten zijn waarneming, was er een stem. Zacht, geduldig, wachtend op het moment dat Leo zou durven luisteren. Hij wist nog niet dat deze stem, deze kracht, alles zou verklaren. Voor nu was er alleen de stilte, gevuld met een belofte. Dat de wereld groter was dan hij dacht, en dat het moment van ontwaken naderde. De lucht kleurde zacht oranje terwijl de dag verder sloop, en het bos ademde op een manier die Leo niet eerder had gevoeld. De stilte leek geladen, als de adem van iets dat hij niet kon vangen. Hij voelde de aanwezigheid opnieuw, dichterbij dit keer. Het was geen stem, geen aanraking, geen geluid, maar een druk in de lucht, een trillende belofte die hem raakte zonder dat hij het kon begrijpen. Elias verscheen opnieuw, zijn blik zwaar en ernstig. Je voelt het, zei hij. Maar je weigert te geloven. Je kunt haar niet zien, niet horen, en toch is ze er. Leo schudde zijn hoofd, zijn hart klopte sneller. Wie? Wat? Ik zie niets. Alles wat ik zie is echt. Elias zuchtte, een geluid dat leek op wind door dorre bladeren. Wat je ziet is slechts een oppervlak. Daaronder beweegt iets dat alles bestuurt, iets dat je niet kunt negeren als je wilt overleven. Leo keek naar het pad dat voor hem lag. Zijn voeten stonden stil, maar zijn gedachten draaiden in cirkels. Hij voelde de wereld om hem heen, vertrouwd en toch vreemd, als een spiegel waarin hij slechts flarden van zichzelf herkende. Voor het eerst begon hij te begrijpen dat er iets buiten zijn zicht bestond. Iets dat hem begeleidde, dat hem observeerde, maar dat hij nog niet kon horen of aanraken. En ergens, in het stille midden van het bos, wachtte een stem, zacht, geduldig, onzichtbaar. Een stem die alles zou verklaren, zodra Leo klaar was om te luisteren. De zon stond hoog, maar het licht leek vloeibaar, glijdend tussen de takken door als een geheim dat hij net niet kon grijpen. Leo liep door het bos, zijn stappen langzaam, zijn adem diep en bedachtzaam. Hij voelde de aanwezigheid opnieuw, dichterbij en intenser.
Niet als een stem, niet als aanraking, maar als een trillend gewicht dat hem subtiel richting iets onzichtbaars stuwde. Het was niet bedreigend, slechts aandachtig, geduldig. Elias verscheen aan de rand van een open plek, zijn ogen ernstig en gefrustreerd. Het moment nadert, zei hij zacht. Ze is daar. Ze wacht op jou. Maar je moet eerst durven voelen wat je niet ziet. Leo schudde zijn hoofd. Ik voel niets anders dan de wind, de zon, de aarde onder mijn voeten. Alles wat ik zie is van mij. Elias keek hem aan, een mengeling van verdriet en begrip in zijn blik. Niet alles wat je ziet is alles wat er is. Er is meer. Altijd meer. Je moet leren luisteren, zelfs als je niets hoort. Leo liep verder, langs een rivier die hem spiegelde zoals hij nog nooit had gezien. Zijn eigen gezicht leek te trillen, alsof het een masker was, en achter dat masker lag iets dat hij nog niet kon begrijpen. Een echo van iets groter, iets buiten hemzelf, iets dat hem volgde zonder dat hij het besefte. En ergens, diep in de stilte van het bos, zweefde nog steeds de stem. Niet gehoord, niet zichtbaar, maar aanwezig, wachtend op het ogenblik waarop Leo zou durven luisteren. Voor het eerst voelde hij een lichte opening in zijn zekerheid. Niet duidelijk, niet volledig, maar een kleine, bijna ongrijpbare ruimte voor begrip. Het was het begin van iets wat hij niet kon noemen, iets dat hem zou veranderen. De lucht was zwaar, maar helder, alsof een storm had gewacht om voorbij te trekken. Leo stond op een heuvel, zijn blik over de uitgestrekte bossen en rivieren, alles vertrouwd en toch vreemd, alsof de wereld hem op een nieuwe manier aanschouwde. Hij voelde het weer, die aanwezigheid, subtiel maar onmiskenbaar. Niet tastbaar, niet zichtbaar, maar er, als een trilling in de lucht die zijn hart sneller deed kloppen. Elias verscheen opnieuw, zijn stem zacht maar dringend. Ze is hier, Leo. Ze wacht. Je kunt haar niet zien, niet horen, maar ze beïnvloedt alles wat je doet. Leo fronste. Ik zie niets. Ik voel niets buiten mezelf. Dit is mijn wereld. Elias' ogen waren somber. Het lijkt zo. Maar alles wat je kent is slechts een deel van iets groters. Je ontkent het omdat je het niet kunt bevatten. Leo zakte neer bij een oude eik en keek naar het spel van licht en schaduw. Voor het eerst voelde hij twijfel, niet alleen over de wereld om hem heen, maar over zichzelf. Wie was hij echt? Wie of wat volgde hem? En waarom voelde hij dat er een stem was die hem observeerde, hem begeleidde, zonder dat hij het kon horen? Het bos fluisterde, de wind bewoog zich anders, en het water van de rivier leek te trillen. Hij voelde dat iets wachtte op zijn aandacht, iets dat hem zou antwoorden wanneer hij eindelijk bereid was te luisteren. En Leo voelde, diep van binnen,
dat het moment naderde waarop alles dat hij had vertrouwd en alles dat hij nog niet kende, met elkaar zou botsen. Het was een dunne grens tussen zekerheid en verwarring, tussen vrijheid en inzicht, en hij stond op het punt die grens te betreden. Het bos was stil, maar geladen, alsof de lucht zelf adem hield. Leo liep verder, zijn blik scherp, zijn hart een mix van nieuwsgierigheid en spanning. De wereld voelde vertrouwd en tegelijkertijd vreemd, alsof hij door een dunne sluier liep die hem scheidde van iets wat hij nog niet mocht zien. Hij voelde het opnieuw, een aanwezigheid die niet zichtbaar was, maar hem onmiskenbaar beïnvloedde. Niet als aanraking, niet als geluid, maar als een zachte druk, een subtiele beweging van het bestaan zelf. Elias verscheen een laatste keer, zijn ogen ernstig en dringender dan ooit. Ze is hier, Leo, zei hij. Ze heeft altijd gewacht. Je kunt haar niet zien, niet horen, nog niet. Maar je kunt voelen dat ze er is. Vertrouw dat gevoel. Leo staarde naar de lucht boven hem, naar de beweging van de bomen en het glinsteren van het water. Er was iets dat hij voelde, een trilling die hem bijna brutaal leek uit te dagen, een stem die hij nog niet kon horen, maar die hem roept. Zijn hart versnelde en een besef brak langzaam door, dat alles wat hij dacht te weten over zijn wereld slechts een deel van de waarheid was. Dat er iemand altijd had gewacht, buiten zijn zicht, buiten zijn begrip, om hem te leiden. En voor het eerst was er geen ontkenning, geen weerstand. Er was alleen ontvankelijkheid, een stille overgave aan iets dat hij nog niet volledig kon bevatten. De grens van zijn werkelijkheid begon te vervagen. Het moment van contact naderde, en met elke stap voelde hij dat hij klaar was om te luisteren. De wereld leek te ademen, stil en vol verwachting. Leo stond op de rand van een open plek, het bos rondom hem verlicht door het zachte licht van de avondzon. Voor het eerst voelde hij iets wat hij nooit eerder had ervaren: aanwezigheid die niet onzichtbaar of ongrijpbaar was, maar nabij, levend. En toen hoorde hij het, een stem, zacht, duidelijk en onmiskenbaar. Niet een echo, geen schim, maar echt. Een stem die sprak met warmte en zekerheid, en die alles verklaarde zonder woorden te hoeven zeggen. Leo, fluisterde de stem. Plotseling begreep hij alles. Zijn wereld, de patronen die hij had gevolgd, de aanwezigheid die hem altijd had gevolgd. Een stem uit een andere werkelijkheid, die hem leidde, observeerde, maar nooit dwong. Hij draaide zich om en zag haar, Sarah, niet zoals een persoon, maar als een aanwezigheid die de wereld zelf doordrong. Ze glimlachte en alles viel samen: de bomen, het water, de wind, de stilte die altijd had gewacht. Zijn twijfel, zijn angst, zijn nieuwsgierigheid, alles vond zijn plaats. Leo ademde diep, zijn hart open, zijn ogen helder. Dus alles wat ik voelde, alles wat ik niet begreep, was jij.
Sarah knikte. Altijd. En nu begrijp je. Nu ben je klaar om verder te gaan, om te groeien, om te leven zoals het bedoeld is, met bewustzijn, keuzes en vrijheid. Het bos leek te dansen in een nieuw ritme. De wereld van Leo was hetzelfde en toch anders, rijker, dieper en gevuld met betekenis. Hij voelde zichzelf en tegelijk iets dat groter was dan hijzelf. En met die kennis, met die aanwezigheid, zette hij zijn eerste bewuste stap vooruit, de grens van zijn oude werkelijkheid achter zich latend. Niet als speler, niet als spion, maar als zichzelf, vrij, wakker en verbonden.